Maria Schefke staat in zijn onderlefke. Zeg je jij mijn broek nog niet gestreken? Is het verzebied of binnen 7 weken? Ik zie hier mijn peren, mijn knieën bibberen van de kou. Waarom blijft jij altijd zo lameren? Rosse Marie spoeda, Rosse Marie spoeda, Rosse Marie. Rosse Marie, zeg spoeda, of is mijn broek verschroeid nou? Zeg je de gaten mij naar je oppassen? Ik ken verraad toch justjes afgewassen. Ze wachten mij op toekske. Allee Marie, doe niet zo flauw. Ik kan toch niet gaan in mijn onderbroekske. Rosse Marie spoeda, Rosse